Neem me alsjeblieft niet kwalijk, buurvrouw. Het is hoog tijd om dit voorgoed te laten ophouden. Hoe gaat u dat doen? Ik ga het gewoon vriendelijk vragen. Neem me niet kwalijk, buurman. U heeft mijn dak vernield. Dus wil ik graag dat u een goede buur bent en iets voor me gaat doen. Zoals wat? Maak het, alstublieft. Nee, ik dacht het niet, schatje. Maak het, alstublieft. Oké, ik kan er wel even voor u maken. Dank u wel, buurman. Het spijt me. Maar soms ben ik gewoon zo eenzaam. Ik wilde mezelf weer blijketting zagen. Oh, wilt u misschien wat huisdieren? Oké, goed. De bingo-situatie. Wacht maar, buurvrouw. Ik ga het gewoon vriendelijk vragen. Oh. Alsjeblieft, pinguïns. Oh, lieve help. Ik zie dat u pinguïns in mijn huiskamer loslaat. Neem me niet kwalijk, buurvrouw. Wat nou weer? Ik ben bezig. Haal alsjeblieft die dieren hier weg. Maar dat wil ik helemaal niet. Oké, dan zal ik ze wel weghalen. Dank u, buurvrouw. Waar moeten mijn dieren dan wonen? Ik heb een oplossing. Hoi, buurvrouw. Oh, hoi. Allemachtig. Dat zijn de lawaai-dingen van mijn buurman. Ja, die heb ik geruild voor Bingo's babybertjes. Oh, je bent zo prachtig, veulen. Ja, dat ben je. Ja, dat ben je. Wat een mooie huisdieren, buurman. Stil. Babybertje houdt van stilte. Oh, oké. Sorry.